Nou ja, de korte samenvatting van het gesprek is dat het zeer openhartig was, dat het zeer informatief was en dat we de belangrijke thema's die onze landen met elkaar verbindt, hebben besproken. Dus we gingen spreken over de geschillenregeling, over de Koninkrijksconferentie die eraan komt, over het verschil tussen welvaart en welzijn. Dus ook het percentage mensen wat onder die armoedegrens leeft en waar je in Aruba meer perspectief wil hebben. Wat niet alleen op Aruba een uitdaging is, maar in het hele Caribisch gebied als het gaat om ons koninkrijk. En zo hebben we verschillende onderwerpen met elkaar in een open sfeer besproken, waarbij misschien de kern was van laten we nu ook naar onze bevolkingen duidelijk maken wat de winst is van het koninkrijk. Dat heeft Aruba ervaren in die geopolitieke spanning rondom Venezuela. Toen was er ook de zichtbare winst van de paraplu van het koninkrijk. En wij moeten ook in Nederland uitdragen dat we veel baat kunnen hebben bij de kennis en de ervaring die in het westelijk gebied bestaat, dus het Caribische deel van ons koninkrijk. Dat moeten we als een waarde zien. Dat zien we in verschillende kabinetten, dus wij hebben natuurlijk op zich geen uitgesproken voorkeur voor het ene kabinet of het andere. We zien dat er gewoon hard gewerkt wordt, ook door het kabinet Eeman. We zien dat dit kabinet een minister-president heeft die binnen een paar maanden alle eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk afgaat om daar kennis te maken. Dat is ook een politiek signaal van deze regering. Daar zijn we allemaal heel positief over dat premier Jette snel naar het Caribisch deel van het Koninkrijk gegaan is. Dat is één zo'n stap die we gezet hebben om duidelijk te maken hoe belangrijk het Caribische deel van het Koninkrijk voor het hele Koninkrijk is.